We staan hier bij Sporthal De Eenhoorn in Oostburg, de thuisbasis van volleybalvereniging IVC. We gaan eens kijken hoe het hier gaat. IVC staat voor? IVC staat voor de IJsendijkse volleybalclub. Ja, we spelen niet meer in IJsendijk, we zijn nu in Oostburg. Maar dat is al jaren zo. Dus we zijn eigenlijk meer een West-Vlaamse club. Hoe ziet de club eruit? Nou, we spelen met vooral dames. We zijn een echte damesvereniging. We hebben minis, aspiranten, recreanten en 3 damesteams. Alleen dames. Waar zijn de heren? De heren zijn helaas ongeveer 10 jaar geleden vertrokken. We werken nu wel een beetje samen met de kikkers. Dus die spelen nu een 3-tal jaar bij ons in de zaal. Wat is jullie doelstelling? Onze doelstelling is om met de damesteams toch nog wel wat te groeien. Er komt ook wel weer wat jeugd aan. Dus we proberen daarmee toch ook nog wel een beetje hogerop te klimmen. Ja, je had het erover, minis, aspiranten. Hoe gaat het met de jeugd? Met de jeugd gaat het ook goed. Ook daarin spelen er echt wel al meerdere kinderen echt al wel langer volleybal. Als er nou kijkers zijn die denken van we willen wel een keer gaan kijken bij IVC. Wanneer en waar kunnen ze terecht? Het makkelijkste is dat ze gewoon op de vrijdagavond zich melden in de Sporthal De Eenhoorn in Oostburg. En de dames starten om 8:30. En de aspiranten en de minis die starten om 7:30. Voor mij staat Sydney Trapman. Ik ben 15 jaar en ik volleybal bij IVC, dames 1. 15 jaar aan de jonge kant. Nou, ik volleybal nu zo'n 6 jaar denk ik. En ik maakte best wel een grote stap van aspiranten naar dames 1. En in het begin vond ik dat heel lastig. Maar ik merk nu wel dat ik het wel heel goed kan vinden in het team. Ja. Welk niveau spelen jullie met dames 1? We spelen op het moment eerste klasse. We hebben vorig jaar tweede klasse gespeeld en dat jaar daarvoor ook eerste klasse. En nu? Nu staan we 7e van de 12 op het moment, dus gewoon in de middenmoot. Dat wouden we ook heel graag, want we komen toch van een klasse lager. Dus we staan 7e. Hoe ziet het team eruit? Nou, we zijn op het moment met 10 speelsters op de training vaak, waarvan er 2 niet mee kunnen doen met de uitwedstrijden. Dus dan zitten we vaak best wel krap. We zijn met z'n 8, maar verder zijn we gewoon met heel veel mensen bij de thuiswedstrijden en dat maakt het ook heel leuk. Zijn er ook nog andere leuke dingen die jullie samen doen? Vorige week hebben we toevallig een teamuitje gehad. Toen hebben we allemaal eten meegenomen en een gezellige avond gehad. En dat doen we wel vaker, dus dat is wel leuk om soms te doen. Dus het zit wel goed met IVC dames 1? Ja, zeker. We hebben kennis mogen maken met volleybalvereniging IVC hier in Oostburg. Alleen maar dames. En ze zijn eigenlijk wel toe aan de man. Dus bent u een man en wilt u graag eens volleyballen? Kom gerust kijken. Vrijdagavond zijn ze hier bij IVC in Sporthal De Eenhoorn.